Het begon van de morgen met bewolking, maar zelfs wat wie het waar, uit een trog Rijn, lichte Rijn, stoorijn. Maar staan gewoon kwam de zinnen er ik weer eens even bij en dan wie het best wel noffelijk waar. Ja, die temperaturen, daar leidt hem ik net aan. Wel een sterke wind, wel joen en vannacht. We hebben het over bewolking, we hebben het over opkledings, maar ik heb het ook over droogwaar en een hege temperatuur. 13 of 14 graden. De wind uit het zuiden en zuidwesten mooi en die is zwak of matig. Morgen. Een dag met toch wel weer een aantal buien of buikjes. Hier en daar ik zinnen. Nou, op de meeste plekken komt de zinnen er nog wel even terug. En ik heb het door temperaturen om bij de 18 of de 19 graden heen. De wind komt uit het zuidwesten mooi en die is matig en krachtig. De krachtige wind vooral in het kust- en watergebied. Nou ja, zuidwest-west misschien wel. En dan gaan we terug naar de joentijd en de nacht nog altijd een kans op een bui of een buiken. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. En dan komen we een tongensjes in, maar een temperatuur om bij de 18 graden heen. Ik werd een aantal buien, maar toch ik de zinnen erbij. Op vrijdag ik een bui of een buiken en een temperatuur om bij de 16 graden heen. Een koele dag. En dan komt de sneeuw erachteraan, maar bewolking uit een droog Rijn, lichte Rijn. Ik wil weer droge perioden en een temperatuur om bij de 17 graden. En al deze dagen een westelijke wind, matig en vrij krachtig of krachtig. Nee, de echte simmer op deze eerste dag van de kalendersimmer zit er nog net aan te komen. We maken hem aan, maar weer even in het waarsje.